Het MULO-eindexamen is vandaag afgesloten met het vak geschiedenis. Gedurende 7 dagen hebben meer dan 6000 leerlingen landelijk deelgenomen aan het examen. Volgens Sharon Rogers, een leerkracht op de Sint-Cecilia-school, is het examen goed verlopen en ze hoopt op een goed eindresultaat. De indruk die we hebben is dat het heel goed verlopen is. De examens zijn goed begonnen en het verloop was ook heel erg vlot. Dus wij gaan voor een heel goed resultaat. Nou, wat wij over het algemeen weten, de vakken waar onze kinderen dus in de meeste gevallen problemen mee ervaren, zijn biologie, de rekenvakken en Nederlands. En bij welke hebben ze gezegd van ja, het is heel goed gegaan? Nou, dat hebben wij dus niet van hun kunnen vernemen. Dus wij wachten op de resultaten om dat vast te kunnen stellen bij welke vakken voor hun eigenlijk dus het makkelijkst zijn geweest. Maar van hun zelf hebben we dus niet kunnen vernemen welk vak ze dit jaar het makkelijkst vonden. Nou, de SO-cijfers die waren niet zo best. Het waren, ja, die eigenlijk het examen zou moeten helpen. En we hopen natuurlijk het beste van de examenscijfers. En van daaruit gaande dat we dus uiteindelijk toch een goed resultaat kunnen krijgen. Artie Bergstroom, gecommitteerde op de Sint-Cecilia-school, benadrukt ook het vlot verloop van het examen. Bergstroom zei dat het wel eens is voorgekomen dat het examenwerk niet volledig was uitgeprint. Door alertheid van het team is het probleem opgelost. Er waren geen fouten ingeslopen, maar tijdens printwerkzaamheden dat je soms hebt dat ja, dat werk niet volledig is geprint. Er zijn bladen die ontbreken. Maar wij zijn alert geweest en die kleine ingreep hebben we nog tijdig kunnen aanbrengen, zodat het examen nog tijdig van start kan gaan. Ja, die dingen ervaar ik niet zozeer als problemen. Je weet, ondanks de moderne technologie waarvan wij gebruik maken, waarbij we middels een computer gegevens kunnen verwerken, dat het toch niet uitgesloten is dat er soms fouten worden gemaakt, omdat het nog steeds de handen van mensen zijn die daarin het werk compleet moeten maken. Hè. Dus dat hadden we, maar die dingen konden we konden heel snel daarop anticiperen. Het MULO-eindexamen is vandaag afgesloten met het vak geschiedenis. De bijkans 6000 leerlingen die landelijk hebben deelgenomen aan dit examen krijgen op 4 augustus hun uitslag.